gewoon helemaal niks, hè. Ik hoor sowieso niks, want de muts zit over mijn oren. Maar het is echt gewoon... Oh, een batterij is bijna leeg. Zo. Nou, ga ik nog een stukje wandelen en dan even batterij besparen. Het grappige is dat ik merk dat ik dan zelf ook niet meer zoveel te vertellen heb. Ik hierdoor eigenlijk gewoon zo stil van word. Bijzonder eigenlijk hoe dat werkt. Die sneeuw die heeft gewoon een bepaalde werking op mij in ieder geval. Maar dat zie je natuurlijk ook in de natuur. Dat onder dat laagje sneeuw komt alles tot rust. Het is een dekentje. Het is een vorm van verstilling. Naar binnen keren. En ik merkte dat ik in mijn hoofd zoiets had van... Oh, ik moet eigenlijk een hele hoop tegen jullie vertellen. En dat het er dan gewoon even niet is. Apart is dat. Dus ja, dat wilde ik in ieder geval nog met jullie delen. Oh, kijk joh. Wil je dat later weer? Goedemorgen. Dit is echt zo lekker. Hier heb ik altijd tijd op gewacht. Nou, ik heb even de vuilnis weggegooid. En even een stukje gewandeld. En nu ga ik lekker naar binnen toe. Ik denk dat ik even een kopje thee ga zetten. En Richard die ging de vogeltjes nog eventjes eten geven. Want die vinden dat wel heel erg fijn als ze wat te eten krijgen nu met dit weer. Want het is natuurlijk allemaal wat lastiger eten zoeken in de sneeuw. Alhoewel er is natuurlijk pas sneeuw, dus ze komen niks tekort, denk ik. Maar het is wel leuk. Het is gewoon fijn dat ze lekker bij ons in de tuin zijn. En het is wel gezellig. Je hoort ze al.
echt superleuk. Maar zoals ik in de vorige video had gezegd, zou ik me gaan verdiepen in de hele pensioenregeling en een stukje belasting. Nou wil ik niet helemaal de diepte ingaan, omdat het ook gewoon niet echt mijn ding is. Ik vond het leuk om jullie wat te vertellen over hoe het bij ons zeg maar aan toe is gegaan. En wat wij zeg maar aan kosten kwijt waren. Maar het is niet de bedoeling dat ik een belastingadviseur ga worden. Dat is namelijk helemaal niet mijn ding. En zeker niet als het om cijfertjes gaat. Maar ik heb wel mijn ouders gevraagd voor een stukje toelichting over hun vaste lasten. Dan ga ik daar ook niet alles in benoemen. Maar wat misschien wel interessant is om dan inderdaad de waterkosten en de rioleringskosten daarin mee te nemen. En ik heb nog eventjes gekeken hoe het zit met de WOZ-waarde. Nou, ik kreeg daar ook al wat opmerkingen over. En natuurlijk betaal je dat wel. Alleen ben ik gaan rekenen met wat je onderaan de streep zeg maar overhoudt aan netto inkomsten. En ja, dat deed ik in Nederland ook. En dan ga ik ook niet zitten tellen met waar betaal ik eigenlijk allemaal belasting voor. En wat doen ze allemaal met die belastingcenten. Dus vandaar dat ik hier ook gewoon met ons netto inkomsten ben gaan rekenen. Maar voor degenen die het graag willen weten, heb ik wel eventjes gekeken van, nou, wat ben je dan aan belasting, zeg maar, centen kwijt? Wat is dat dan meer dan in Nederland? En daarnaast kan ik in ieder geval aangeven dat ze hier vanuit het belastingstelsel wel veel meer betalen dan in Nederland. Waar je in Nederland dus je eigen ziektekostenverzekering moet betalen, is dat hier dus allemaal bij de belasting inbegrepen. Maar ook zo schoolgeld, studiegeld, lunch van de kinderen op school. En natuurlijk ook de tandzorg en de gezondheidszorg, zeg maar, is daar ook allemaal in meegenomen. En dan zal er vast nog een hele hoop zijn wat ik daarin niet eens heb meegenomen. Wat ik in de vorige video ook niet heb verteld, is dat wij ook nog wat kinderbijslag krijgen hier voor Vlinder. Dus ook dat heb ik niet verteld. Maar ja, het is wat ik al zei, ik kan alleen maar uitgaan van onze situatie. Maar ik ga jullie dus ook eventjes vertellen hoe het dan precies zit als je een huis hebt op een andere plek en je hebt dus geen eigen water en riolering. En over de belasting. Nou, blijf vooral kijken. Tot zo. Zo, ik heb me eventjes opgekruld hierboven op de bank. Kan ik even rustig zitten. Ik had het graag buiten op willen nemen, maar het waait te hard en dan krijg je geen goed geluid. Dus we doen het eventjes van hier, vanuit boven. Het is hier ietsje kouder, maar heel goed te doen nog. Het zonnetje schijnt, dus dan warmt ook de kamer op. Ik heb een heel pakket hier aan informatie wat ik jullie ga vertellen. En ja, ik wil in ieder geval even een soort van disclaimer toevoegen. Ik heb een hele hoop informatie aan mijn ouders gevraagd. Dus het is echt heel persoonlijk allemaal. Ik heb me ook tegelijkertijd even verdiept in de belastingen die je hier in Zweden moet betalen. Voor mij is het ook allemaal nieuw geweest. Dus het is niet zo dat ik dat eventjes hier uit mijn hoofd kan halen van hoe het allemaal in elkaar zit. Maar aangezien alle vragen die ik had gekregen, leek het me wel interessant om me daar een beetje in te verdiepen. Dus dat heb ik gedaan. En ik heb ook wel dingetjes over pensioenregelingen aan mijn ouders gevraagd. Plus wat dingetjes opgezocht. En daarmee hoop ik dat ik een hele hoop vragen van jullie getackeld heb. Mocht je namelijk nog niet de eerste video over wat kost nou een huis in Zweden kopen en wat hebben wij allemaal aan vaste lasten betaald. Als je die video nog niet hebt gezien, dan raad ik je aan om die eerst even te kijken. Deze video is echt een aanvulling daarop. Nou, ik ga beginnen in ieder geval met een vergelijking te maken van de nutsvoorzieningen van mijn ouders. Want wat hebben zij nou in Nederland betaald en wat hebben ze nu betaald? Zij betalen nu wel Elektra. Dat deden ze in Nederland toch niet, omdat ze zonnepanelen hadden. Ik heb even opgezocht wat ze dan zonder zonnepanelen zouden betaald hebben.
En dat ligt nagenoeg gelijk. Ik heb dus de elektrakosten precies hetzelfde gehouden als dat zij nu betalen in Zweden. En dan schiet ik maar gelijk van wal, want ze betalen nu dus voor de elektra 1368 euro per jaar. Ze betalen ook nog een keer 168 euro voor de afval. En ze betalen voor het water en voor de riool, want zij zijn dan wel aangesloten op water en riool van de gemeente. En daar betalen ze 855 euro voor. Water is in Zweden eigenlijk aanzienlijk duurder, is me opgevallen, dan in Nederland. Zij verbruiken ongeveer 100 kub per jaar. 1 kub is 3,32 euro. Totaal van 332 euro verbruikskosten. Dan hebben ze nog een vaste aansluitkosten. Dat is 416. En je betaalt een extra bijdrage voor de woning. En dat is 107. En totaal komt de nutsvoorziening in Zweden dus op 2391 euro. De afvalkosten zijn in Nederland weer een stuk hoger. Die zijn daar 335 euro. Water en riool betalen ze in totaal 795 in Nederland. Verbruikerskosten zijn dan hetzelfde. Maar daar is het verbruik 1,60 euro per kuub. Rioolheffing was daar 185. Dan had je ook nog zuiveringsheffing. En die heb je in Zweden niet. Dat was 200. En waterheffing 250. Dat maakt een totaal van 2498 euro. En per maand betaalden ze dus 208,16 euro. Dus daar zit, aan het einde van de streep zijn ze dus in Zweden wat goedkoper uit. Mochten ze nou hier ook nog zonnepanelen gaan nemen, dan drukken ze die kosten van de elektra natuurlijk ook. Maar mijn vader die twijfelt nog of het voor hem wel rendabel is daar waar zij zitten. Zij zitten in de omgeving Gullspång. Sowieso zijn de elektraprijzen hier in Zweden afhankelijk van de regio waar je woont. Zit je helemaal in het noorden, dan betaal je de goedkoopste prijs. En hoe zuidelijker je gaat, hoe hoger de elektraprijzen worden. Dus ook daarin zit heel erg verschil. Zo zijn een hele hoop dingen per gemeentes ook weer verschillend. Net zoals met de belasting. Zij gebruiken een progressief systeem, wat inhoudt hoe hoger de inkomens zijn, hoe hoger de belasting. En de belastingen zijn ook woongemeente afhankelijk. En dan komen we gelijk eigenlijk op wat betaal je dan allemaal aan belastingen en wat zit daar eigenlijk allemaal bij in. Dus in eerste beginnen we met wat moet je betalen. Nou, uiteraard begin je met inkomstenbelasting, dat moeten we allemaal betalen. En de inkomstenbelasting is in Zweden opgedeeld in 2 delen. Je hebt de gemeentelijke belastingen en de rijksbelasting. De gemeentelijke belasting die betaal je over je inkomen tot pak een beet 53.000 euro per jaar. Dan mag de gemeente zelf bepalen wat de heffing daarbovenop is. En die ligt zo tussen de 29 en de 35%. Dus ook per gemeente wisselt het dus weer hoeveel belasting je moet betalen over je inkomen. De rijksbelasting is echter wel vastgesteld en die is vastgesteld op 20%. Ja, de rijksbelasting is dus 20% extra bovenop de gewone belasting. Dus wat ik al zei, als jij tussen de 29 en de 35% belasting al hebt betaald, dan komt er over die 53.000, alles wat daar bovenuit komt, moet je nog een keer 20% extra belasting betalen. Dan betaal je natuurlijk ook sociale premies. En sociale premies bedragen 31,42% van je bruto loon. Alleen als je voor een werkgever werkt, dan betaal jij dat dus niet zelf, maar je werkgever betaalt dat. Dus jij krijgt gewoon jouw bruto loon. Jij ziet daar ook helemaal niks van terug op jouw loonstrookje, want bovenop jouw bruto loon wordt dat percentage berekend en jouw werkgever moet dat afdragen. Het is wel anders, zeg maar, als jij zelfstandig ondernemer bent, dan moet je hem wel zelf afdragen. En de percentage betaal je dan over jouw netto winst. En de kosten daarvan zijn ook weer aftrekbaar. In Zweden hebben ze geen vermogensbelasting. Wat ze wel hebben is een vermogenswinstbelasting.
Dat is als je bijvoorbeeld in aandelen handelt en je verkoopt aandelen, dan moet je daar 30% van afdragen. Blaadje 1 hebben we al gehad. Dan betaal je natuurlijk BTW. De BTW in Zweden ligt ietsje hoger dan in Nederland. Nou weet ik dat het in Nederland gaat veranderen per 1 januari 2026, heb ik gelezen. En ze gaan namelijk de BTW voor logies, cultuur, sport en media gaan ze namelijk van 9% verhogen naar 21%. Dat is een aanzienlijke verhoging. Maar in Zweden is het zo dat je 25% voor algemene goederen betaalt, 12% op etenswaren. En de boeken en cultuur en dat soort dingen liggen weer op 6%. Dus die liggen weer ietsje lager. Dan hebben we nog de belasting over de onroerende goederen. Onder andere dus de WOZ-waarde. En daar kreeg ik een hele hoop vragen over. Wat betaal je dan daarvoor? Ja, je betaalt in Zweden dus ook belasting over onroerend goed. En dat is 0,75% belasting over je WOZ. Sowieso is er een plafond ingesteld. En dat is €810 per jaar. Dan heb je ook nog een bijdrage die je betaalt als je een huis gaat kopen. Dat is 1,5% van het aankoopbedrag. Ga je een huis verkopen, dan betaal je ook belasting. Dat is 22% over de netto winst die je maakt. Alle verbeteringen die je in de tussentijd hebt aangebracht aan je huis, zoals het aanleggen van zonnepanelen of wij dan het aanleggen van een nieuwe riolering, die bonnen die moet je dan bewaren, want die kan je van de winst aftrekken. Dus als jij alle bonnetjes bewaart, dus dan kan ook zelfs zijn de bonnetjes van de verf of van de plintjes. Het zijn allemaal investeringen die je maakt in jouw woning. En die zijn aftrekbaar van de winst, zodat jij dus zo min mogelijk belasting betaalt. Let wel op, dit is allemaal geldig vanaf het moment dat je een persoonsnummer hebt. Dus ook als jij nog een huis hebt in het buitenland, of bijvoorbeeld je huis nog in Nederland nog niet hebt verkocht, en je hebt wel een persoonsnummer aangevraagd, dan ga je daar dus ook 22% belasting over betalen. Dus dan moet je heel goed op letten. Verkoop eerst je huis in Nederland, ga dan pas een persoonsnummer aanvragen. Dat lees je op verschillende forums terug. Maar dat is wel heel erg belangrijk, want dat zou een beetje sneu zijn als je daar nog een hele hoop geld voor moet gaan afdragen. Dan heb je een hele hoop belasting betaald. En wat ga je dan nou allemaal weer voor terugkrijgen? Dat heb ik ook voor je uitgezocht. In totaal zijn dat 9 punten. Ik hoop dat ik er een beetje snel doorheen kan. Als eerste de gezondheidszorg. Je hebt in Zweden geen verplichte zorgverzekering. Dit wordt gefinancierd vanuit de sociale premies die je hebt betaald. Wat je wel hebt, is een eigen bijdrage. En ik heb die even opgesplitst. Je betaalt een eigen bijdrage voor elk huisarts of ziekenhuisbezoek. En dit is weer per huisarts en per gemeente weer verschillend. Zo ongeveer voor een huisartsbezoek betaal je 18 tot 27 euro per bezoek. Ziekenhuis is 9 tot 36 euro per bezoek. Ook voor medicatie is er een kostenplafond, die ligt op 210 euro. Alles wat je daarboven verbruikt, is uiteraard gratis. Er is ook een kostenplafond voor je zorgbezoeken, die ligt op 122 euro. En dat maakt dat je in het totaal maximaal een eigen bijdrage kan hebben van 340 euro. Onderwijs wordt ook vergoed vanuit de belastingen. Basisonderwijs is volledig gratis. Daar zit ook het vervoer bij in. Vlinde die wandelt hier een paar 100 meter naar de bushalte. En daar wordt ze dus elke ochtend opgehaald en weer thuisgebracht. Kinderen die iets te ver van de bushalte afwonen, die hebben recht op taxivervoer. En ook de lunch hebben zij gratis op school. En dat is zelfs ook nog op het gymnasium, hebben ze ook nog gratis lunch. En bij het hoger onderwijs is het collegegeld volledig vergoed. Dan gaan we naar het ouderschapsverlof en kinderbijslag. Wij krijgen ook kinderbijslag voor Vlinde. En dat ligt op 110 euro per maand, per kind, ongeacht je inkomen. Je hebt ook nog recht op ouderschapsverlof per kind en dat is 480 dagen.
En je kan een ouderschapsuitkering aanvragen. En dat is eigenlijk als jij ook een soort ouderschapsverlof. Of als jij zorg moet dragen voor jouw kind en je kan dus niet werken op dat moment. Dan heb je recht op een uitkering. Die kan je aanvragen. Dat is minimaal €728 en maximaal 2817 euro. En dat is bruto. Jouw werkgever die heeft de keuze om dit wel of niet aan te vullen. En de uitkering is volgens mij ook gebaseerd op jouw inkomsten. Je pensioen wordt uiteraard ook vanuit de belastingen betaald. En dat zijn dan de basispensioenen en je inkomstenafhankelijke pensioenen. De werkloosheidsuitkering en sociale zekerheid wordt eruit betaald. Dus de bijstand. En om een WW-uitkering te krijgen moet je lid zijn van A-kassa. En dat is zeg maar een soort WW-verzekering. Je krijgt dan maximaal 80% van je eerdere salaris uitbetaald. Het is een vrij goedkope verzekering, want je betaalt ongeveer €14 per maand daarvoor. Dus dat is eigenlijk wel heel goedkoop. Maar het is dus niet zo dat je zomaar een WW-uitkering krijgt. Dus je moet daar dan bij verzekerd zijn. Dan hebben we nog het openbaar vervoer. Het openbaar vervoer wordt eigenlijk vanuit het belastingstelsel gesubsidieerd. En dat is om de kosten voor het openbaar vervoer zo laag mogelijk te houden. Heel veel gemeentes bieden trouwens ook nog gratis vervoer aan voor gepensioneerden. Mijn ouders die hebben bijvoorbeeld gratis vervoer. En bij hun is het dan vanaf de leeftijd 70 jaar en ouder. Er zijn veel gemeentes die dat al vanaf 65 jaar aanbieden. Maar ook soms pas vanaf 75 jaar. Maar dat is dus ook wel heel erg mooi. Ik heb eventjes gekeken naar een vergelijking voor de treinkaartjes. Richard die reist altijd met de trein van Berja naar Linköping en weer terug. Dat is ongeveer 150 kilometer. Hij betaalt daar €18 voor. Ik heb dat vergeleken met Amsterdam-Almelo, omdat dat gelijke afstand is. En dan betaal je €26. Dan zie je eigenlijk hoe de prijzen daarvan wat lager kunnen blijven door de subsidie die de overheid daaraan geeft. Kinderopvang wordt ook gesubsidieerd vanuit de overheid. De bijdrage die je daarvoor betaalt is inkomstenafhankelijk. Maar er is een maximum aan van €140 per maand. Die €140 per maand is trouwens ook ongeacht hoeveel opvang je nodig hebt. Dus je betaalt echt gewoon één vast bedrag daarvoor. En als je minder inkomsten hebt, dan betaal je uiteraard minder dan die €140 per maand. Noodhulp is ook vanuit het belastingstelsel. Denk aan politie, brandweer, ambulances en zo. Nou is het wel zo dat de ambulanceritjes, als je die nodig hebt, die horen bij het stukje gezondheidszorg. Dus die zitten vast aan dat verhaal wat ik vertelde over je eigen bijdrage. Een ambulanceritje kost zo ongeveer tussen de 36 en de €45. En ook daarin is weer, als jouw plafond bereikt is, dan is alles wat daarboven zit, is uiteraard gratis. Dan komen we bij punt 9 en dat is overig hebben we huursubsidies en toegang tot cultuur. Nou, cultuur wordt enorm gesubsidieerd hier in Zweden. Dan gaan we nog naar een stukje over ziekte en arbeidsongeschiktheid. Daar heb ik ook wat vragen over gekregen. Wat ik daarover kan vertellen is dat als jij voor een baas werkt en je wordt ziek, dan heb je zelf 1 dag wachttijd. Dus die krijg je niet betaald. Vervolgens ga je de dagen daarna, gaat jouw werkgever jou betalen. En dat is met een maximum van 14 dagen. Ben je langer dan 14 dagen ziek, dan kan je een uitkering aanvragen bij Försäkringskassan. En dat is dus de sociale dienst hier in Zweden. Je krijgt dan 80% van je inkomen vergoed. Met een maximaal bedrag van €2700 per maand. Als zelfstandige kan je dat natuurlijk niet bij je baas aanvragen. Dan kan je direct een uitkering aanvragen bij Försäkringskassan. En de aantal wachtdagen, die heb je eigenlijk van tevoren zelf bepaald. Dus hoe minder wachtdagen, hoe meer je gaat betalen aan sociale premies. En hoe langer jouw wachtdagen, en dat is dan een maximum van 90 dagen, hoe minder je uiteraard betaalt aan sociale premies. Op het moment dat je arbeidsongeschikt raakt in Zweden, nou ja, uiteraard kan je je daarvoor verzekeren.
Maar je kan dus ook een uitkering aanvragen daarbij bij Sjuk-ersättning. En die uitkering is dan afhankelijk van je inkomsten. Ik weet er voor de rest niet zoveel verder over. Wat je wel kan doen is op de site kijken van Försäkringskassan. Daar staat een hele hoop informatie. En je kan daar zelfs aanklikken dat je hem in het Engels wil bekijken. Dus dat maakt het misschien wat makkelijker. Nou, terwijl ik deze video aan het editen was, kwam ik erachter dat de video echt veel te lang ging worden. Dus ik heb besloten om hem in tweeën te splitsen. Wat ik ook ga doen is eigenlijk alle informatie die ik in de vorige video, in deze video en de aankomende video heb verwerkt. Die ga ik samen in één bestandje zetten. Dat zal wellicht een PDF-bestandje gaan worden. En die ga ik plaatsen op mijn website, zodat je hem daar gratis kan downloaden. Ik denk dat dat wel heel erg handig is voor mensen, voor iedereen, voor jullie. Deel 2 bestaat uit pensioen en de tandarts. En wellicht nog wat extra informatie, daar moet ik even kijken. Sowieso ga ik natuurlijk weer mooie beelden toevoegen. En dan zie ik je heel graag volgende week weer terug. Hey doei!